Vandaag zit ik in het zonnetje Michel Groothuizen, lid van D66 en momenteel directeur-generaal van het gevangeniswezen, plaatsvervangend directeur-generaal. Saris is de hoogste. Ik ken Groothuizen omdat hij zich in 2020 persoonlijk met mijn ontslag heeft bemoeid. En hij schreef mij een brief daarover. Daar ben ik toen in bezwaar tegen gegaan. Ik heb een verzetschrift ingediend en zo beland ik bij de Haagse rechtbank. Maar vandaag wil ik even praten over Groothuizen. Want op de website van de rechtspraak kloppen zijn beroepsgegevens en nevenfuncties van rechters niet. Dus je zegt, hoe kan dat nou? Groothuizen is de ene hoogste man van het gevangeniswezen. Hij valt onder minister Weerwind. Maar hij is ook nog raadsheer plaatsvervanger bij het Hof Arnhem-Leeuwarden. Ik kijk even mee naar de documenten. En hij heeft zijn zaken niet op orde gebracht. Dit zijn de beroepsgegevens en nevenfuncties van rechters. Dit is Michel Groothuizen. Maar Michel Groothuizen heeft een hoofdfunctie als plaatsvervangend directeur-generaal van het gevangeniswezen. De één na hoogste man van het gevangeniswezen die ook over mijn eervol ontslag heeft beslist. En zijn beslissing die werd vernietigd door de Centrale Raad van Beroep in 2022. Toen kreeg ik deels gelijk en minister Jessel Gus en Weerwind ongelijk. Maar het gaat mij erom, de één na hoogste man van het gevangeniswezen is sinds 2009 raadsheer plaatsvervanger bij het gerechtshof Arnhem. Dat is toch al wat, hè? Dat is al 15 jaar is hij. 15 jaar heeft hij een dubbele pet op. Maar welke functies bekleedde hij tussen... Morgen is het 15 jaar geleden dat hij werd beëdigd, zeg maar. Want die datum staat er, ingangsdatum. 15 jaar. Welke functies heeft hij bekleed en welke zaken heeft deze man allemaal behandeld? Maar ik constateer dat Michel Groothuizen niet de juiste gegevens heeft ingevuld hier, want hij heeft een andere baan. Hij is geen plaatsvervangend hoofddirecteur van de dienst justitiële inrichtingen. Dan ben je de ene hoogste baas van alle gevangenisdirecteuren. Nee, hij is directeur-generaal. Dus hij heeft niet eens zijn zaakjes op orde. En, Michel, voor jouw informatie, jij bent wettelijk verplicht om je nevenwerkzaamheden te melden. En wat is nou je nevenfunctie? Is dit nou je hoofdfunctie? Raadsheer plaatsvervanger? En dit je bijbaan? Of is het andersom? Vragen, vragen en vragen. Ja, maar hoe zit het met de antwoorden? Volgen er nog sancties? Want het is wettelijk verplicht. En als een burger de wet overtreedt, dan krijgt hij een straf en dan wordt hij ontslagen of dan verdwijnt hij in de gevangenis. Althans, dat is bij mij vaak het geval. Maar is deze man ook een zonnekoning? En is hij onschendbaar? En hier zie je opeens zijsterkandidaat statenlid D66 Michel Groothuizen. 16 maart 2015. Dus de één na hoogste man van het gevangeniswezen die betrokken is bij mijn ontslag, heeft de kleur van D66. Michel Groothuizen. Dit is op woensdag 10 april in de Tweede Kamer. Lilian Helder. Nee, sterker nog, ik heb in het verleden toen bij een andere partij zat, heb ik ook nog wel eens, daar werd ik op aangevallen. Toen zei ik, het zijn voornamelijk D66-rechters. Toen werd men heel boos en toen zei ik, nou dat hebben ze gewoon zelf aangegeven in een interview in Vrij Nederland. Dus de politieke kleur, kijk, als mensen zelf niet willen dat het bekend wordt, kun je daar ook maatregelen voor treffen. Maar dat is geen reden voor dit amendement. Maar Michel Groothuizen, de plaatsvervangend raadsheer, die heeft niet op de site van de rechtspraak vermeld, heeft het niet doorgegeven dat hij plaatsvervangend directeur-generaal van het gevangeniswezen is. Ja, dat is ongekend. En ja, sanctie, ontslag. En vervolging, want hij heeft de wet overtreden. En burgers verdwijnen in de cel of moeten boetes betalen of krijgen deurwaarders aan hun deur als ze de wet overtreden. Maar
Is Groothuizen dan een zonnekoning? Hij wordt toch geacht de wet te kennen? Ja, en dit is ook zo'n hilarische interview van de DJI, de dienst Justitiële Inrichtingen. Dan staat er een grote kop: ik ben vrij vaak eerlijk. Maar ja, een beetje integer bestaat toch niet, zei die Indales. Die zelf helemaal niet eerlijk was. Maar goed, dit is hij. Ik ben vrij vaak eerlijk, zegt hij echt. Schoot hard al in de lach toen ik dit zag. En toen werd hij aangesteld in 2020 als plaatsvervangend hoofddirecteur van DEI. En toen was ik een paar maanden daarvoor eervol ontslagen. Groothuizen is een eerlijk man. Ik ben tamelijk vaak eerlijk. En ik ben tamelijk lang eerlijk. Ja, wat is dat nou joh? En jij bent al 15 jaar raadsheer plaatsvervanger. Ik zou graag willen dat het Hof Arnhem-Leeuwarden alle zaken openbaart waar deze man ooit de hamer heeft gehanteerd. Of bij een meervoudige kamer. Alles. Alles moet openbaar. Want ja, hij is vrij vaak eerlijk. Maar wanneer werd hij opeens oneerlijk? Ik kan je vertellen. Pikapoe. Pikapoe. Een geintje. Maar kiekaboe in Nederland is pikaboe in Engels. Pikapoe. En ja, hier hoort eigenlijk een balkje voor zijn ogen. Maar, ja, oké dan. Maar, hoe is dat nou? Deze man, die gaat nu weer, heeft hij weer een nieuwe baan gekregen ook nog. Ze hoppen van de ene topfunctie naar de andere functie. Maar hij kent mij en ik ken hem en ik vind het niet kunnen wat hij presteert. Heeft hij ooit geld verdiend voor dit land? Ja, mogelijk wel, maar nee, heeft hij eelt op zijn handen? Volgens mij niet. En het grappige is dat toen Helder deze aan het woord was Gidi Markeshoer vorige week op 10 april, de voorzitter van de Tweede Kamer. Maar Gidi die had in september 2020 vragen gesteld over mij, maar ook over Groothuizen. Want ik had met Markeshoer over de bijbaan van Groothuizen gesproken. En in september 2020, ja, ik stond heel vaak te demonstreren in Den Haag op het Binnenhof, bij het hoofdkantoor en allerlei instituten die gelinkt waren aan mijn zaak, aan onze zaak. Hè? Want ik ben niet de enige klokkenluider van het Scheveningse gevangenisterrein. Ik ben de enige die in de gevangenis werd gegooid. Jazeker. En Markeshoer vroeg, deelt u de mening dat een raadsheer bij het Hof, Groothuizen dus, niet, de naam werd weggelaten, niet tegelijkertijd de functie van directeur in het gevangeniswezen kan vervullen? Omdat er sprake is van een conflicterend belang. En waarom niet? Nou, hier, of er sprake is van een mogelijk conflicterend belang bij een dergelijke combinatie van functies, wordt dat vanuit twee kanten bekeken. Nou, dan komt hij met een of andere bullshit verhaal, die Dekker, hè. Dekker komt hier mee. De toetsingsbevoegdheid, nou, dat wordt neergelegd bij de president. Nou, ik weet dat meerdere presidenten de lijsten niet goed, die kijken er gewoon niet naar. En ja, zo geldt dat nevenwerkzaamheden niet worden toegestaan als het goed functioneren van de ambtenaar of goed niet is verzekerd. Maar het klopt helemaal niet. Je bent rechter of raadsheer en voor de rest niks. Basta. En als je de ene hoogste man van de gevangeniswezen bent en zomaar een toga aan kan doen, ja, dat deugt niet. Dit moet stoppen. Er moet een wet komen waarin staat, je bent rechter en of raadsheer en voor de rest niks. Helemaal niks. Helemaal niks. Ook niet. Helemaal geen, niet van een politieke partij. Dat je secretaris bent bij de VV Katwijk of VV Bennekom of weet ik het wat, waar dan ook. Nee. Je bent raadsheer en anders niet. Maar deze directeur-generaal heeft, het cv op rechtspraak.nl klopt niet. De zoveelste al die ik tegenkom. Dit was op dezelfde dag als dat ik in de rechtszaal tegenover rechter Jansen zat, die zijn nevenfunctie had verzwegen bij advocatenkantoor Teurlings. Dit was 's avonds in de Tweede Kamer. Dank u wel. Als er verder geen interrupties gezet van de zijde van de Kamer, vraag ik mevrouw Helder om het toch te continueren. Ja, dank u wel, voorzitter, want dan kom ik aan het andere kopje. En het, namelijk in het kader van het voorkomen van belangenverstrengeling en transparantie heb ik ook gekeken naar het register van nevenfuncties van rechters op, zoals het daar wordt gepubliceerd, op www.rechtspraak.nl.
En de raadpleging hiervan leidt mij tot de voorlopige conclusie dat inmiddels ook de hoofdfunctie van een rechter door hem of haar vermeld moet worden. Toch hoor ik graag de bevestiging van de minister hiervan. Want dat is in het verleden ook nog wel eens, ik kom daar zo op terug, een probleem geweest. En waarom heet het dan nevenfuncties, het register nevenfuncties? Ik vind namelijk dat volstrekte duidelijkheid hierover moet zijn, want dat is belangrijk. Want dan kom ik bij het voorbeeld in het verleden. Toen stuitte ik op een behoorlijke muur van onwil bij de toenmalige minister, waarbij een specifieke zaak nogal in het oog sprong. Ga je geen namen noemen, voorzitter, maar de hoofdfunctie van de betreffende raadsheer plaatsvervanger sector strafrecht bij een gerechtshof was nogal in strijd met zijn hoofdfunctie en die hoefde hij niet te vermelden. Alleen de nevenfuncties. Dus nogmaals graag de bevestiging van de minister dat gewoon alle functies vermeld worden. Want na de bedoeling van het vermelden van functies, in het verleden dus nevenfuncties en ik hoop nu dus alle functies, is transparantie. En daaruit voortvloeiend ook het voorkomen van belangenverstrengeling. Voorzitter, tot slot een vraag over het feit dat de rechterlijke ambtenaar zelf dient te waken over zijn eigen onpartijdigheid. Dit uitgangspunt is verwoord en verder ingevuld in de door de rechtspraak zelf opgestelde leidraad onpartijdigheid en nevenfuncties. En dat vindt BBB niet juist. Dat de leidraad door de rechtspraak zelf is opgesteld, is tot daaraan toe, maar zelf waken over de eigen onpartijdigheid is een brug te ver. Vertrouwen is goed, voorzitter, controle is beter. Kan dit niet door een onafhankelijke commissie of iets dergelijks worden beoordeeld volgens een in overleg vastgestelde procedure? En zoals eerder al is opgemerkt, dit tast de onafhankelijkheid op geen enkele manier aan. Sterker nog, het zal eerder bijdragen aan het vertrouwen in de rechterlijke macht. Dus graag een reactie van de minister. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Helder. De volgende spreker van de zijde van de Kamer is de heer Elian van de fractie van de VVD. Goedemiddag, meneer Groothuizen. Meneer Groothuizen, alles goed? Sorry? Alles goed? U bent directeur-generaal, toch? Michel Groothuizen, directeur-generaal van het gevangeniswezen. Op een terrasje en ik zie opeens. Ik zit hier met Pieter op een terrasje en ik zie opeens. De directeur-generaal van het gevangeniswezen is dit. De één na hoogste man. Maar hij kent me niet. Maar hij heeft hij heeft gezegd, u bent terecht eer van ontslag. Ja, daar begon het mee. En door zijn brief in 2020, de eerste die dat hoorde was Esther Ouwehand. En toen zeg ik van, dan komt er maar een rechtszaak. Dit is de brief die Michel Groothuizen als baas van alle gevangenisdirecteuren naar mij toestuurde in juni 2020. Esther Ouwehand was de eerste die dit hoorde, wat de inhoud van deze brief was. En ik heb ook gezegd dat ik toen naar de rechter zou gaan. En dat had ik binnen no time geregeld. Dat ging pas later, 7-8 maanden later gebeuren in Den Haag. Dit is geen doxing, dit is gewoon Groothuizen als baas van alle gevangenisdirecteuren. Die heeft lopen frauderen. In zaken mijn ontslag. En ja, dat dient. Hij dient gewoon vervolgd te worden. Want er is sprake van een heel groot schandaal. En fractievoorzitter Esther Ouwehand, die kent alle ins en outs. En die hield altijd haar mond. Ook toen ik in de gevangenis verdween. Als je kennisdrager bent van grote ambtsmisdrijven. En zelfs de klokkenluider meerdere keren in de gevangenis wordt gegooid. En daar ook hele vreemde dingen meemaakt. En je houdt je mond. Ja, dan denk ik van. Esther, where did we go wrong? Als er eentje is op de wereld die mij het beste kent, dan is het Esther Ouwehand. Laat dat eens tot je doordringen. En ik doe er echt niks aan. Alleen ik zou best wel live met haar op tv willen verschijnen. Van S, jij weet toch ook wat mij is overkomen? En is dit dan de nieuwe bestuurscultuur? Want de huidige formatie weet hier ook van. Of Jesselkus, Wilders, Van der Plas, Omtzigt, ik heb ze allemaal benaderd met mijn informatie. En ja, ze zitten nu zogenaamd te formeren. Nou, het is één grote poppenkast, want klokkenluiders die worden vernield in dit land. En ze moeten hun bek houden van de huidige premier. En ik zeg, raadsheren en rechters moeten alleen raadsheren en rechter zijn, geen nevenfuncties hebben. Als ze dingen verzwijgen, direct ontslag. Dus direct ontslag voor Michel Groothuizen, direct ontslag voor de popster van de rechtspraak, Jacco Jansen.
Zwijgen over je bijbanen is, of hoofdfuncties is wegwezen. Want jullie moeten juist aan de wet, jullie moeten het goede voorbeeld geven. Maar jullie overtreden de wet en lezen anderen de les. Walgelijk. Dat moet dus vervolgd worden. Wordt vervolgd. En ze zorgen natuurlijk goed voor elkaar bij de ABD, de Algemene Bestuursdienst. Ik heb te maken met meer dan 10 topambtenaren, secretaris-generaal, directeur-generaal, inspecteur-generaal. En die allemaal betrokken zijn bij mijn doofpot dossier. Maar hij gaat per 1 juli 2024 als voorzitter van de Raad van Bestuur van de Kansspelautoriteit, krijgt hij een mooi baantje weer. Ze zorgen goed voor elkaar. Hier staat ook, Michel is inmiddels ruim 4 jaar als plaatsvervangend directeur-generaal lid van de hoofddirectie van de dienst justitiële inrichtingen. Dat is niet vermeld de ene hoogste baas van een gevangeniswezen. En jij hebt goedgekeurd dat ik eervol zou worden ontslagen. Eervol slaat helemaal nergens op natuurlijk, want ik ben mijn baan kwijtgeraakt. Deze man, idioot, is ook betrokken bij mijn dossier. Hij was bij de vuurwerkramp, was hij de secretaris van de commissie. 1 grote doofpot. Ik ga even naar Michel toe. Wat heeft de website waar hij nu gaat werken? De Kansspelautoriteit. Dit is het? Casinonieuws.nl. Wat ik hier tegenkom. Hier staat, hij is niet onbekend met de Kansspelautoriteit. Ook is Groothuizen namens D66 actief geweest bij het ministerie van Justitie en Veiligheid. Het staat er gewoon. Dus hij had een D66 pet op. Tussen 2000... Ja, ik verzin het niet. Dit is casinonieuws.nl. Nou, rien ne va plus. Ik ben soms een beetje eerlijk en soms ook niet. Soms kan je lekker al een gas, zegt hij dan. En de mazzel. En ja, ik lach nog, maar wat een zielepoot, joh. Tussen 2001 en 2015 was hij onder andere actief als directeur financiële economische zaken en plaatsvervangend directeur-generaal straffen en beschermen. Bestraffen, Mich. Nou, ik ben het er niet mee eens en ik zeg, deze mensen moeten onmiddellijk ontslagen worden en vervolgd worden. Want deze mensen wijzen met vingertjes en zeggen ze, ja, in Polen is het dit en Hongarije? Nee, hier is het een klerenzooi. En ze hebben allemaal dubbele pet op. Doei, Michel. En procureur-generaal, hoe heet die? Edwin Blijgrot. Jacco Jans al ontslagen? Ik hoor graag van u. Ik kreeg vandaag een brief van de Hoge Raad, maar betreft iets anders. Ik ben zeer benieuwd wat u gaat doen. Als u Jacco Jans laat zitten, dan kunt u ook opstappen. Corruptie moet namelijk worden aangepakt. Het is hier toch geen Sicilië. Ik kan je vertellen, Sicilië is jaloers op dit model. Nou ja, iedereen een fijne avond. Mocht je kijken.